welkom jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Chloe en vandaag ben ik weer bij de Intertus geweest. Misschien zien jullie het hier al. Ik heb een tasje. Deze krijg ik namelijk van de model. Dus, en ik heb weer een paar slijmpjes gekocht. Dus daar gaan we even naar kijken. Nou, ik zal ze er even allemaal uithalen. We hebben deze. Een soort glitter dino slijm. En we hebben deze. Niet dat je deze plaatjes hoeft te volgen trouwens. Even als je dit koopt. En we hebben een soort foam. Putty. Deze wou ik al best lang. Dus hier ben ik wel blij mee. Dat ik deze heb gedaan. Ik denk dat we maar beginnen gewoon met deze. Gewoon random. Jullie zien mijn hoofd niet, sorry. Nou. Dan gaan we deze even openmaken. Dat geluidje heb ik altijd. Als ik iets openmaken. Oké. Even eromheen trekken. Oké. Oh, wat handig. Het is ook echt... Kijk, dit vormpje zit er gewoon omheen. Maar het is gelukkig wel echt een bakkie. Dus daar ben ik wel blij mee. Ondertussen staat er muziek op. Even kijken, hoe krijg je dit dan open? Hoe krijg je dit dan open? Beetje moeilijk dit. Waarom zijn we met deze begonnen, jongens? En meisjes. Maar waarom krijg je deze niet open? Dus even opmaken. Ik vraag even mijn moeder spullen opmaken. Zo, pak ik gewoon dit. Even duidelijk te maken. Wat staat er eigenlijk? Knetterputty staat er. En deze plaatjes hoeven niet per se te volgen. Zijn we achtergekomen. Dus plaatjes. Daar heb je niet zo heel veel aan. Heb je hem al, man? Nou, dus dat. Laat trouwens in de reacties, anders weten welke jullie straks... Aan het eind van de video zeg ik wel nog een keer welke je er nu het leukst uit vindt zien. Dus pak die andere er straks ook bij. Heb je hem? Ja. Oké. Nou, welke vinden jullie er het leukste uitzien? Laat even weten in de reacties. En anders welke we het leukst vinden voelen. Maar dat kun je pas aan het eind van de video. Nou, plakbandje zit eromheen. Ik zou het even met de schaar doen, dat is wel makkelijk. Oké. Even kijken, is het water? Anders ga ik dit echt niet met mijn handen aanraken. Jongens. Er zit iets in. Nee. Er zit wat in, mam. Iets. Ik weet niet. Is het magneetslijm of zo? Oh, er zit een lichtbal in, jongens. Kijk. Oh, wat hebben ze dat leuk bedacht. Kijk dan, mam. Even om het duidelijk te laten zien. Ik weet niet hoe we... Kijk, je doet het zo in het slijm. Ik weet niet hoe ik dat heb aangekregen. Kijk, en druk er een beetje op. En de slijm geeft licht. Er zit zo'n lichtbal in. Niet dat je dit moet open gaan maken, jongens. Want hier zitten allemaal stroomdingen in. Plakt ze maar aan. Oh, maar... Oh, dat is leuk. Dat wist ik helemaal niet. Dat zie je niet aan de buitenkant. Nou, deze slijm in zo'n eitje, daar zit een lichtje in. Dat is grappig, kijk. Daar is ook een stoplicht van knijpen. Nou, even mijn reactie hoe ik hem vind. Ja, ik vind hem wel lekker. Voelen eigenlijk. Het voelt wel een beetje als putje gewoon, dus dat is een goed teken. De detail van het balletje vind ik heel leuk. En dat eitje. Met dit. Ik dacht gewoon even hier voor de leuk. En dan de putty zelf. Ik vind hem heel lekker. Nou, ik zal weer even de testjes gaan doen. Dat is soms ook bij slijm. Dus daarom doe ik het gewoon even met putty. Oké, we gaan eerst de vingertest doen. Goed, blijf je vingerafdrukken erin. Nou goed. Kijk, het blijft heel goed in zitten. En de stretch test. En hij stretch heel lang. En hij voelt heel lekker. Ik ben hier wel eens over verbaasd. Het eitje nog.
Is dit het? Ik ging even kijken hoe ik hem aan moest doen. Nou, ik vind hem goed gekeurd. Er zit echt zo'n lichtbal in, kijk. Helemaal niet naar mij kijken. Ja. Dit even mijn moeder zien. Ik heb het dan nu al laten zien. Nou, doen we even terug in het bakkie. Mijn moeder wordt gebeld. Kan gebeuren bij een opname. Nee, ik moest even naar de winkel. Dus dat ga ik naar de fiets en die staat weer. Nou, ik vind hem goed gekeurd, jongens. Ja. Ik wil de leukste voor het laatst bewaren, dus dat is die. Dus ik ga nu een tipje doen. Je hoort wel een beetje. Zo, ik heb hem. Het is hetzelfde merk. Nou, het is een soort glitter. Zo, mooi. Daarom wou ik deze ook graag. Oh, deze voelt ook wel lekker al. Nu ik het nu al voel, hè, jongens. En meisjes. Oh, lekker. Deze twee zijn sowieso aan te raden voor jullie, jongens. Deze voelen echt lekker. Die foam gaat ook lekker voelen. Kan altijd ook nog foam bestellen, bijvoorbeeld op Ali of zo. AliExpress. Kan je er ook wat nog in doen. Ik heb ook fijn foam sofa. Foam thuis liggen. Dus laat even weten welke slime jullie nou het leukst vonden. En geef een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. En doei!